Nou al zoeken letters. In Akrum kennen ze net wachtje. Lid de beste man, maar naar haar dorp komen. Als landelijk het moeilijk is om het te organiseren, ja, waarom wij binnen het benauwd voor, denk ik, om dat te doen. De uitnodiging aan Sinterklaas liet onduidelijkheid neer te wensen oer. Sinterklaas, namens de organisatie in Akrum, plaatselijk belang, de ondernemers en de stichting Akrum Nest Centraal. Jo ben, zoals altijd, van harte welkom in Akrum. Jo kennen Akrum en nou willen we het graag landelijk dat jo ik in Akrum komen. En wij kennen ze, jo ben van harte welkom. Wij zullen u warm ontvangen en u krijgt een gastvrij onthaal in Akrum in de gemeente Heerenveen. Lid ze maar komen. De bakker oefent zelfs al even met de soekelarie. Ondernemers willen graag meewerken aan het evenement. Van de warmtotaliteit is natuurlijk geweldig als zo kennen. Dat is zo mooi werden. En ik, de dwarfsbewoners, joggers aan landelijke intocht, wil zitten. Nou, ik ben er helemaal voor. Dat mag net voortgaan. Het liep goed, Sinterklaas of Sint-Pieter, waar ik west ben, dat mag teruggaan. En Akkermers, die kan wel een feestje bouwen, denk je? Dat dacht ik wel, dat Akkerum wel een aardig feest bouwen kon. Dat ben we wel wend over het algemeen. Dat zit wel in. Ik heb het gehoord dat Anker Sinterklaas naar Akrum binnenhalen wil en ik vind het geweldig. Ik heb het gisteravond ook op de tv gehoord en ik ben het ermee eens. Sinterklaas en Zwarte Piet moet doorgaan. In Akrum? In Akrum nu, dit jaar. Het is een groot feest. Maar burgemeester Van der Swam denkt dat het een feest te vol is in dit doch al drokke culturele ier. Ik heb het argument en ik kan me dat voorstellen, want de burgemeester is natuurlijk verantwoordelijk voor de orde en de veiligheid. Dat is een aspect die moet hij in de gaten houden.